Ik ben Ralf, ik ben 23 jaar, voorzitter van Jong N-VA. Ik ga op 25 mei naar de verkiezingen als de derde opvolger op de Europese lijst. Wij staan eigenlijk voor een inclusieve gemeenschap waarbij de mensen elkaar helpen. En als overheid kunnen we dat doen door bedrijvigheid te stimuleren. Hè? Langer werken om dan hogere pensioenen te kunnen geven. Hogere uitkeringen, maar ze dan wel beperken in de tijd. Dat is eigenlijk de eerlijke, solidaire samenleving waar wij voor staan. Zodat we de middelen opnieuw kunnen focussen voor degenen die het echt nodig hebben. En dus werken, sparen en ondernemen kunnen belonen. Wij willen de sociale zekerheid betaalbaar houden. Veel jongeren zijn bezorgd of ze nog wel iets gaan terugzien van de vele bijdragen die zij zullen moeten betalen. Ons sociaal welvaartsmodel, zoals we het altijd gekend hebben en zelf ook nodig hebben, staat op de helling. En er komen allerlei uitdagingen op ons af, zoals de dure vergrijzing. En daarom, om die uitdagingen aan te gaan, moeten we dringend structureel hervormen.